Maar het is erg blij met mijn gewonnen kazoo. Good morning guys en welkom bij een nieuwe weekvlog. Ik ben moe, kan je het allemaal zien? Het is as we speak, 6:15 ochtends. En ik ga nu op weg naar Hilversum, want ik ben straks de gast bij Zapp Live. Ik moet nog even wakker worden, dus ik hoop dat ze daar koffie hebben. Ik vergeet helemaal te vloggen de hele tijd, maar inmiddels zitten we al op de bank. Altijd zo leuk. Op tv ziet het er gewoon natuurlijk uit. Maar als je dan in normaal licht komt, heb je opeens zo erg een blush op. Nou ja, goed. Ik ga naar de auto. Niemand ziet me. Dat was het alweer. Ik ga weer naar huis. Of nee, ik ga niet naar huis. Ik ga naar het nieuwe huisje van Alwin en Sas om hen te helpen verhuizen. Die felle blush is zo kwecht. Mijn huid lijkt opeens alsof ik bruin ben geworden. Nope. Still the whitest chick alive. En mijn haar ruikt naar slagroom. Dus ik heb een taart in mijn gezicht gekregen. Ik heb een kazoo gewonnen. Jongens, ik heb een kazoo gewonnen. Even serieus. En het is nog ineens 12:00 middags. Het was echt heel gezellig, hele chille sfeer. TV is niet altijd even leuk. Vaak wel hoor, maar tv is vaak ook wel een beetje gemaakt en heel strak gepland en zo. En dat vond ik hier helemaal niet. Ik moet alleen even zorgen dat deze blush verdwijnt van mijn gezicht. Want elke keer als ik mezelf zie, denk ik. Give me the green, Hilversum. Give me the green. Even koffie gehaald, want ik ben vanmorgen om 6:30 opgestaan en ja, de cappuccino van vanmorgen is ook alweer uitgewerkt. En fruit! Yes! Ik ben aangekomen bij Alwin en Saske. Ik heb de extreme blush van mijn gezicht opgehaald. En lipstick ook. Ik heb hier net dit kastje in elkaar gezet. Yeah! Ik ga natuurlijk nog niks laten zien van het huis, want dat gaan jullie allemaal zien in hun verhuisvlogs. Dus vandaag hier lekker dingetjes doen. Dat is de planning. En ik heb een stuk. Oh. Ik ben zo slecht in klussen. Hey, good morning. Ik heb gisteren allemaal leuke nieuwe kleding binnengekregen van nieuwe look. Mijn hele outfit is nieuw, behalve mijn sokken. Ik had gisteren de vlog niet afgesloten, maar het is vandaag zondag. We gaan eventjes het centrum in van Amsterdam. Chillen, koffie drinken, leuke dingen doen. Ik woon in Amsterdam, maar ik kom hier dus nooit in het weekend. Kijk hoe druk. My god. Dit is echt bizar. Ik ben met Melissa en we hebben sapjes genomen bij Dr. Blends. Ik heb Just Beat It en daar zit in biet, banaan, ananas, bloemkool, kokosmelk, aardbei, appel en sinaasappel. Echt bizar. En Melissa heeft spinazie, appel, ananas en citroen. Heel benieuwd. Ja, het is zoveel keus. Oh, de bodem is echt lekker. Echt? Oh jongens, ik heb vandaag de hele dag niet gevlogd. En gisteravond ook niet. Ik ga vanavond nog blijven vloggen, want Mert is morgen jarig en we gaan een zo gezond mogelijke taart maken. Ze hebben net boodschappen ervoor gedaan en ik hoop echt dat die lekker wordt. En ik heb uit betrouwbare bron vernomen dat er straks een mopshondenpuppy langskomt hier. En morgen is Mert jarig! Yeah! Heb je zin in je taart, Mert? Ja, ik heb echt super veel zin in mijn taart. Wel wild, hè? Wel spelen met Mert, hè? Je bent zo groot geworden. Ja, jij! Max? Max? Oh. Correctie, het is niet echt een puppy meer. Hij is zo groot geworden. Ik weet niet of jullie het nog kunnen herinneren, maar het is een vlog die heet Mopshond Puppy van mij. En daar was Max dus echt nog zo minuscuul klein. Maar nu is hij al heel groot geworden. Oké, dus we maken een relatief gezonde taart. Met kokosbloesemsuiker. Dit is niet normale suiker, maar gemaakt van kokos. En met amandelmeel. En met rauwe chocolade er ook nog in. Ik ben echt super benieuwd hoe het gaat worden. Yay! De taart gaat zo de oven in. Nee, het is niet echt een taart. Het is meer een heel groot koekje. Kijk maar, dit wordt je taart. Maar het moet nog wel in de oven. Het moet nog wel in de oven. Nee! Hij gaat nog in de oven. En dan mag je hem eten. Dit is hem. Ik heb zelf slagroom bij gemaakt. Ik ga hem nu proeven. De taart was lekker, maar wel echt heel machtig. We zijn zo moe dat we gaan slapen. Ik heb hem dus gemaakt zonder suiker. Tenminste wel met kokosbloesemsuiker, maar geen normale suiker. Dus dat vond ik best wel cool. Het is de eerste keer dat ik zoiets heb gedaan. En lekker. Yummy. Mr. Birthday Boy is jarig. Yay! Nu gaan we koffie drinken. Oh man, ik vind deze combinatie zo leuk met dat hoge shirtje en dat dit bomberjack. Het is echt, ik vind dit echt
top. Mert is jarig! What's up, ladies and gentlemen? It's Mert, your birthday boy. Welcome to my birthday. It's your birthday. Mert is 23 geworden. We vieren vandaag zijn verjaardag. Gaan ze lekker koffie drinken. Dan gaan we vanmiddag weer lekker taart eten. We gaan snoep eten! Oké, het wordt een mooie dag. Oh my god, we zijn er jam in. Maar weet je, ik heb nu helemaal niet zoiets van, ik ga het opeten. Maar het ziet er wel lekker uit, dat moet ik toegeven. Kijk hoe leuk, dit is dus een Uno-spel met Mert erop. Dit ga ik er gewoon in doen, hè. We zijn weer thuis. Thuis. We gaan niet slapen, maar ik wilde even zeggen, ik ga de rest van de dagen even wat beter mijn best doen om te vloggen. Want dit is echt een catastrofe geweest de afgelopen paar dagen. Maar ik heb het wel heel erg naar mijn zin gehad de afgelopen paar dagen, daarom heb ik zo weinig gevlogd. Dus je vlogt alleen als je niet naar je zin hebt? Nee, is niet waar, maar ik ben het gewoon vergeten. Ja. Omdat het zo gezellig was. Het is een goed teken, toch? Nu slapen, morgen weer een nieuwe dag. Hey, het is woensdag. Wow, gek man. Echt omdat ik 2 dagen van de week in Limburg ben geweest, voelt het nu echt gek dat het geen maandag is. Ik ga zo sporten met Joost. Normaal ga ik sporten maandag en vrijdag. Maar deze week, maandag was ik in Limburg en vrijdag ben ik bij koffietijd. Dus we hebben het even naar 1 keer per week verplaatst. En dat is vandaag. Ik heb mijn altijd lekkere One Piece vest aan. Ik ben echt verslaafd aan dit vest. Naar onder dit shirt. I just want to drink coffee, create stuff and sleep. Ik vind deze super leuk. Hij is van Comcat Fashion. Maar het is een beetje een mannenachtig shirt. En dat zou geen probleem zijn. Maar ik heb een beetje brede schouders. Dus dan lijkt het nog wat breder. En ja, dus, nou ja, dit is niet echt chill. Nee, ziet er niet zo mooi uit. Maar voor het sporten maakt het niet uit. Dus ik heb hem nu gewoon lekker aan. Mijn legging. En nu op naar de sportschool. Er zijn trouwens wat mensen die aan me vragen in de comments. Huh, Teske, train je nou met Eenhoorn Joost? Nee, het is een andere Joost. Eenhoorn Joost is hier vooral om te gamen. En Sport Joost is er om ons helemaal in shape te krijgen. Daar zijn we weer. Let's do this. Alright. Ready. Ik weet niet of je dit ziet. Ja, je ziet het wel. Ik heb dit al sinds vanmorgen. Echt een soort van rode uitslag op mijn gezicht. En ik heb nu gedoucht, dus dan is mijn gezicht sowieso altijd wel rood. Maar hier zitten, dit zijn echt vlekjes gewoon. Zie je het hier zo? Ik ben de laatste jaren echt gezegend met een hele fijne huid. Mijn gezichtshuid. Thank you, the universe, dat is gebeurd. Want in mijn puberteit had ik echt heel veel buisjes. Maar ik heb nooit iets van uitslag of zo. Maar nu heb ik af en toe, heb ik een soort van eczeemplekjes bovenop op mijn hoofd uit. Ik heb mijn haar gewassen trouwens. Maar dit is wel, I don't know. Wat is dit? Ik hoop dat dit verdwijnt. Het lijkt gewoon een beetje geïrriteerd. Sporten was wel weer heel lekker. Al werd ik aan het einde een beetje misselijk. Even iets te enthousiast geworden met het boksen. Maar toen stopten we natuurlijk ook. En ik ben nu weer lekker thuis. Zo. Maar het is erg blij met mijn gewonnen kazoo. Ik ga weg. Bye. Maar waar ga je dan naartoe, Teske? Nou, lief kijkbeest kindertjes, ik ga naar mijn ouders. Ik ga morgen namelijk met Sabine mee naar het ziekenhuis. Ze moet een pin uit haar voet laten halen. En ik heb een auto en ik kan haar vervoeren. En ik ga gezellig met haar mee. En Sabine woont vlak bij mijn ouders. Dus dan ga ik gewoon lekker bij mijn ouders slapen vannacht. Want het is morgenochtend vroeg een afspraak. Zo, en zo ben je opeens wel heel veel kilometers aan het maken in 1 week. Amsterdam, Limburg, Amsterdam, Reewijk, Amsterdam. En dan moet ik ook nog naar Hilversum deze week. Oh, hey. Lig je lekker met je veertje? Oh, ik heb je zo gemist, liefje. Je ruikt naar poep, man. Je ruikt naar koeienpoep. Oh, ze hebben ze waarschijnlijk gemest in het weiland. Heeft ze daar doorheen gelopen. Smeerlap. Stip is een smeerlap. Zo, ik heb nog even heel lekker met Stip op de bank gelegen. En nu snel onder de dekens. Oh, het is hier altijd zo koud. Ik ga
slapen in mijn oude vertrouwde bedje in mijn oude slaapkamer. Tot morgen. Oh man, ik kon echt moeilijk uit mijn bed komen. Het is me nu gelukt, zoals je ziet. Maar ik ben al niet erg ver gekomen, want ik zit nog op de rand. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat is er? Meer aandacht. Of wil je mijn rijstwafel? Oh, ik vind elke keer zo stom afscheid van je moeten nemen, Stip. Kom je mee? Kom je mee naar Amsterdam? Ja, kom je mee? Kom nou. We moeten weg. Blijf je daar. Liefje, ik moet de deur dicht gaan doen. Oké, toch wel. Wow, de zon. Kijk eens wat een mooie dag. Wow. Dit is Sabine, de nieuwe schoen. Yay. Dit is mijn hand. Oh. Hey, kom. Nou, het is alweer 2:30 en ik ga nu weer naar Amsterdam rijden. Ik ben dus met Sabine mee geweest naar het ziekenhuis en met Koen, de vriend. Als je niet weet wat er met Sabine is gebeurd, ik heb altijd nog mensen die vragen onder mijn video's van hem, maar ze was toch op wereldreis, wat is er gebeurd? Ze heeft in Vietnam een ongeluk gehad en het letsel was zo groot dat ze terug naar Nederland moest komen om te revalideren. Ze had dus een pin in haar voet en die mocht er nu uit. Dus die moest eruit gehaald worden en ze moest een röntgenfoto maken. En ze kreeg een walker, dat ze weer kon lopen. Dus dat was die grote schoen die je net zag. Dus dat, en ik ging gezellig mee voor de gezelligheid. En ook omdat ik erg benieuwd was naar hoe haar voet eruit zag. Want die zag ik natuurlijk nooit, want die zat onder verband en gips. En ik ben een beetje zo'n freak die heel erg houdt van het zien van... Ja, ik hou heel erg van dingen van het menselijk lichaam. Dus als zij dan van die open wonden heeft en zo, dat vind ik gewoon super interessant. Dus ze vroeg de vorige keer dat ik er was, vroeg ze van, oh, wil je misschien mee naar het ziekenhuis? Toen zei ik, ja, tuurlijk. Ik ga ietsje later dan verwacht terug, maar het was hartstikke gezellig. Dus dat is helemaal niet erg. Ik heb wel echt een gekke week. Want ik was dus 2 dagen was ik in Limburg, heb ik bijna niet gewerkt. Vandaag heb ik niet gewerkt. Gisteren ben ik ook niet aan werk toegekomen. En morgen ben ik de hele dag in afspraken en zo. Dus een beetje een vreemde week. Maar dat haal ik dan volgende week wel weer in. Zo, ik heb broccoli soep gemaakt. Met broccoli natuurlijk. En met avocado en basilicum. Volgens mij is die heel lekker geworden. Zo, we zijn de hele avond bezig geweest met een video voor Mert's kanaal. En nu moet ik heel snel gaan slapen. Want ik moet morgen om 7:45 ongeveer van huis weg. Want morgen ben ik te gast bij koffietijd. En dat is al heel vroeg in de ochtend. Of ja, dat valt wel mee. Maar ik moet er vroeg zijn. En het is ook spits. Het is nu lekker slapen. En morgen naar koffietijd. Good morning, guys. Het is 7:30. Ik moet over een kwartiertje weg. Ik ga straks naar het programma koffietijd. Ik heb mijn haar een klein beetje gekruld. Er zitten nu al allemaal pluisjes op mijn zwarte jurk. En als ik naar zo'n programma toe ga en mijn make-up wordt gedaan, doe ik dus bijna altijd gewoon wel even zelf mijn wenkbrauwen. Niet omdat ik er geen vertrouwen in heb hoe de visagist het gaat doen, maar gewoon meer omdat, ja, iedereen maakt je heel erg anders op. En ik vind je wenkbrauwen gewoon super belangrijk. Ik ben heel erg gehecht aan hoe ik mijn wenkbrauwen doe. Dus die doe ik altijd alvast even thuis. En dan kan ze eromheen werken en eventueel wat aanpassen, mocht ze vinden dat het nog anders moet. Even snel ontbijten en dan op weg naar koffietijd. Ik vind het echt super leuk dat ik daar te gast mag zijn. Oh, ik hou er zo van als visagisten zo hier zo donker doen. Want dan lijken mijn ogen echt zo cat-eye-achtig. Hoi, ik ben bij koffietijd. Hier is Rutger. Hoi, Joy. Dit is zo samen in de uitzending. Super leuk. Hier zijn trouwens Saske en Alwin. Dat wordt hartstikke leuk. Een beetje spraakgebrek vandaag. We gaan niet doen alsof we aan het vloggen zijn in de uitzending. 30 seconden. Hier is de hele studio. Ik ga straks zitten aan de tafel. Ik moet zeggen dat dit wel misschien een van de ongemakkelijkste manieren is. Ik heb gevlogen zodat ik met z'n drieën zo te lachen. Ja, dat was het. Een stukje. Zijn we weer klaar? We gaan zo lekker naar huis. Rutger en Joey gaan ook de front door alweer. Joey moet gaan weer naar school. Ik sta heel stom. Ja? Ik had het helemaal niet door. Maar was leuk. Zullen we hem ook weer gaan. Kijk wie er naast me in de auto zit. Oh, je ziet hem bijna niet. Druk in zijn telefoon. En ik ga weer onderweg naar Omar. Ik heb daar een afspraak met een designer. Ik ben al bezig met een andere designer-illustrator voor mijn webshop. Maar we gaan nog een ander soort lijn maken. En dan gaan we weer een andere designer ervoor vragen. Dus dat gaan we vandaag bespreken. I love deze jas en deze jurk. I love it. So classy. Ik voel me zo classy. Zie ik er raar uit? Speel het bij mij. Beetje glimhoofd. Oké, sorry hoor. Ik ben echt een vis vandaag. Ik ben een beetje in dromenland vandaag. Soepie. Oh, dit ziet er misschien... Oh, kijk hoe mooi.
Marble. Dus ik had gisteren broccoli soep gemaakt. Super lekker. En die eet ik nu als een soort van late lunch nog even. Met yoghurt en chilipeper erdoorheen. Hoi. Hey. Hoi. Hoi. Joost en Tristan waren hier net even, was super gezellig. Het is nu laat, tijd om te slapen. Dus dat ga ik nu ook doen. Dit was de weekvlog van deze week. Hopelijk vond je hem leuk. Vul met je hand mijn hartje aan, zodat we samen een nieuw hartje kunnen maken. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken en hopelijk zie ik jullie de volgende keer weer. Doei! Look at her! Look at her! Oké, okay, dan denk ik dat we er klaar voor zijn, toch? Dit is hij, dit is zij. Zijn ze een mooi koppel? Ik vind van wel. Ja, dit vind ik leuk.